Dit is een bespreking van het eerste stukje van paragraaf 11 van het zesde boek van Ab Urbe Condita. In het voorafgaande hebben we gelezen hoe Hannibal Tarentum heeft ingenomen, maar daarna volgen er eigenlijk geen grote successen meer voor Hannibal. Een poging om de stad Capua, een stukje ten zuiden van Rome, in te nemen, is verijdeld door de Romeinse aanvoerder Quintus Fulvius Flaccus bijvoorbeeld. Hannibal besluit dan nu eindelijk om op te trekken naar Rome zelf. En natuurlijk haast ook Fulvius Flaccus zich dan terug naar Rome. In Rome ontstaat paniek. Hannibal ante portas. Hannibal staat voor de poorten. En in allerijl wordt de verdediging van Rome georganiseerd, waaronder dus door die Fulvius Flaccus. Hannibal die stopt op een kilometer of vier van Rome en slaat een legerkamp op bij de rivier de Arno. In de volgende tijd zijn er een paar schermutselingen met de cavalerie. En op dat punt in het verhaal zijn we nu. Dit stukje Latijn speelt zich af op de volgende dag, postero volgende die. Transgressus, overgestoken de Anio. Anio, genitivus anienis van groep 3, dit is de accusativus. De Anio, overgestoken zijnde. En de hoofdpersoon in deze zin is Hannibal. Dus op de volgende dag steekt Hannibal die rivier waar zijn legerkamp aan staat, steekt die over. En naar de slag, staat er letterlijk, alle troepen leidde hij naar buiten. Dus hij leidde alle troepen dat legerkamp uit voor een reguliere grote veldslag. Nec, ook niet. Flaccus en de consuls, allebei in de nominativus, dus onderwerp ook Flaccus, dat is de Romeinse legeraanvoerder die Capua gered had. Ook Flaccus en de consuls. Certamen, de strijd, de slag. En wat doen ze daarmee? Die weigeren ze niet. Detractaveren is hetzelfde als detractaverunt. Detractaren betekent weigeren. Dus ook Flaccus en de consuls die in Rome het bevel voeren met z'n drieën, die weigeren het gevecht niet. Instructis exercitibus. Ablativus absolutus. Nadat opgesteld waren de legers. Utremque aan beide kanten. Bijwoord. In casum eius pugnai, naar het lot, staat er letterlijk voor de uitkomst van de slag, eius slag in qua, van die slag waarin de stad Rome voor de overwinnaar de prijs zou zijn, dus voor die slag die om het bezit van Rome gaat. En dan komt in beeld een imber ingens, een reusachtige, een enorme regenbui. Wat doet hij? Nee, er staat eerst nog een toelichting bij die regenbui. Grandine mixtus is die. Die is gemengd met hagel. Ablativus van grando. Die turbavit. Die bracht in verwarring. Zo. Utramque aciem. Beide legers. Uterque betekent beide. En dat staat altijd in het enkelvoud. Dus beide slaglinies. Die bui die bracht beide slaglinies. Ita. Zo in verwarring. Dat nauwelijks armis retentis, nog een ablativus absolutus, met de wapens vastgehouden zijnde, zoiets staat er letterlijk, dat die soldaten nauwelijks hun wapens kunnen vasthouden, heb ik ongeveer vertaald, en dat ze cc recaperint, dat ze zich terugtrokken, conjunctivus hangt af van ut, in castra naar hun legerkamp. Dus de Romeinen gaan terug de stad in, moeten we ons voorstellen. En de soldaten van Hannibal gaan terug naar dat legerkamp bij de Anio. Waarom doen ze dat? Dat staat er nu nog achter. Dat doen ze uit vrees, met angst. Maar met een kleinere angst, een minore kwam is kleiner dan. Ze doen dat met voor niets. Hè. Nullus, nulla res is geen enkel ding, dus niks. Nullius en rei staan allebei in de genitivus. En angst met de genitivus, angst van, hè, dat vertalen wij met angst voor. Ze doen dat met een kleinere angst voor niets dan angst voor de vijanden. Dus ze zijn overal banger voor dan voor de vijanden.
Ze zijn banger voor dat noodweer dan voor de vijanden, dat staat hier. Ze trekken zich terug naar een kamp met voor niets minder angst dan voor de vijand. Voor die vijanden zijn ze niet bang, voor die storm wel. Et en, postero die, nog een keer, op de volgende dag. Eodem loco, op dezelfde plaats. Je ziet ze weer staan, de Achies aan in de slaglinies. Aan instructa's kun je zien dat ze in de accusatieve staan. Dus de opgestelde slaglinies op dezelfde plek. Onderwerp is opnieuw een tempestas, een noodweer, eenzelfde noodweer, net zo'n noodweer. Diremit, dirimere is scheiden, dit is het perfectum. Dus zo'nzelfde noodweer, scheiden op de volgende dag, op dezelfde plaats, de opgestelde slaglinies. Dus volgende dag proberen ze het nog een keer om een veldslag te voeren, het lukt weer niet. Ubi, telkens wanneer, se recepicent, zij zich terugtrokken naar hun kamp. Oriebatur ontstond er steeds, in het imperfectum uiteraard, omdat dat steeds gebeurde, een mira serenitas ontstond steeds, een wonderbaarlijke helderheid, cum met de ablatives tranquillitate, met kalmte. Dus elke keer als ze weer in hun kamp zijn, dan wordt het weer mooi weer. In religionem, tot een religieus bezwaar. De Livius stelt hier de Carthagers voor als bijgelovig. Die geloven nu dat de goden een stokje steken voor het voeren van die slag. Tot een religieuze zaak. ERS, dat is het onderwerp, deze zaak. Dus het feit dat er elke keer zo'n storm opsteekt. Versa est is gedraaid, staat er letterlijk. Dus tot een religieus bezwaar is gedraaid die zaak. Dus die Puniërs, die Carthagers, die leggen dat steeds uit als een religieus bezwaar. We mogen kennelijk niet met die Romeinen een slag voeren. Tot een religieus bezwaar is gedraaid die zaak. Apud poinos had ik nog niet vertaald. Bij de Puniërs. Auditaque vox. Er komt nu een uitspraak in beeld. De gehoorde uitspraak van Hannibal. Vertur wordt gezegd. Vertur is een vaste uitspraak. Dus er wordt gezegd dat een uitspraak gehoord is van Hannibal. Moet ik ook even kijken. Modo modo betekent nu eens dan weer. Dat er een uitspraak van Hannibal is gehoord en die uitspraak zelf staat in de ACI, non dari, dat niet gegeven werd. Er zijn twee accusatieven, dat nu eens, dat is modo modo, dat nu eens de geest niet gegeven werd en dan weer de kans niet gegeven werd. En wat ik dan heb overgeslagen, dat is de inhoud van die mentem en die fortunam, van die wil en die kans. In de genitivus van de stad Rome overwonnen moet worden. Dus nu eens werd door de wil niet gegeven om zich meester te maken van de stad Rome. En dan weer de kans niet gegeven om zich meester te maken van de stad Rome. Dan heb ik Sibi nog niet vertaald, dat is aan hem. Dus Hannibal die zegt steeds kennelijk dat aan hem nu eens niet gegeven wordt de mentem om zich van Rome meester te maken, de wil. Toen hij na de slag bij Cannae had hij op moeten trekken, vonden sommigen naar Rome, dat heeft hij niet gedaan. Daar slaat dit op. En dit slaat op de huidige situatie. Nu krijgt hij de kans niet om Rome in te nemen, omdat het elke keer zo'n rotweer is.